In de week van de jaren 60 blikken we terug op spraakmakende zaken in het Drenthe van toen. Zoals het succes van QB en de Blizzards. Dat begon in Grollo. De geboren en getogen Assenaar Harry QB Musquet moet hebben gedacht: als ik een plekje voor mezelf heb, weg van de drukke stad, dan komt het wel goed. Als je 5 dagen in die drukte en in dit lawaai tussen al die mensen hebt gezeten, dan is dit als compensatie heel fijn. Het is hier primitief, dus het is wel duidelijk. En dan toch voel ik me hier wel gelukkig, als ik het zo mag noemen. Al dus geschieden. Hij deed iedereen de groeten, vertrok naar Grollo en maakte de mooiste muziek met zijn Blizzards. Kijk, Musquet en Gelling die componeerden altijd de nummers. Dat waren ook buurtmensen van de groep. Maar toen Herman Brood erbij kwam, qua karakter en qua muzikaal talent, vormde hij een perfecte schakel tussen die twee. Ook bij het maken van de nummers. Want het is niet voor niks dat Herman Brood betrokken is geweest bij 2 van de beroemdste nummers van Cuban Blizzards, Willow of My Eyes en Somebody Will Know Someday. Deze foto is gemaakt door Ruud Hof in 1967. Toen hadden de Blizzards een LP gemaakt met de Amerikaanse blueslegende Eddie Boyd. En die werd in het boerderijtje, wat nu het museum is, werd die LP gepresenteerd. En Herman Brood, ja, die was op het moment dat deze foto werd gemaakt al behoorlijk dronken. En zo kon het gebeuren dat het een en ander op film wordt vastgelegd. Ja, het is eigenlijk een hilarisch filmpje, want je vraagt je achteraf af waarom hebben zoveel mensen zich daar zo druk om gemaakt. Want er is een enorme rel om geweest. Zowel de foto's als de film mochten absoluut niet in het publiek worden vertoond. Ja, en wat je ziet, dat zijn een aantal mensen, bewoners van het plaatsje Wezep, boeren, die een flink stuk in de kraag hebben samen met de bandleden, die van oudsher al veel dronken en dat ook deze avond deden. En die genieten van elkaar, maar vooral ook van de dame die dus haar kleren uitdoet. Ja, het is goed toeven op het Drentse platteland. Niet alleen QB en de Blizzards kregen veel succes met hun muziek. Lenny Coeur kwam, zag en overwon tijdens het Eurovisie Songfestival van 1969. Zo boordevol muziek, hij zong voor groot en klein publiek. Hij maakte blij, melancholiek, de troubadour. Voor ridders in de hoge zaal zong hij een stoere, sterke taal. Een lang en bloederig verhaal, de troubadour. Maar ook het werkvolk uit de schuur hoorde zijn lied vol avontuur. Hoorde bij het nachtelijk keukenvuur de troubadour, en in de herberg van de stad zong hij een drinklied op het nat, voor wie nog staan kon en wie zat. De troubadour, la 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 la. Hij zong voor boeren op het land, een kerels lied van eigen hand. Hij was van elke rang en stand, de troubadour, zo zong hij heel zijn leven lang. Zijn eigen lied, zijn eigen zang, toch gaat de dood gewoon zijn gang. De troubadour. Toen werd het stil, het lied was uit. Enkel wat modder dat besluit. Maar wie getroost werd door zijn lied, vergeet hem niet. Want hij zat zo boordevol de muziek. Hij zong voor groot en klein publiek. Hij maakte blij, melancholiek. De troubadour, oh, oh la,
In de aflevering van morgen kent u ze nog, de Penti P-nylonkousen. Waar werden ze eigenlijk gemaakt?